Want het zou kunnen zijn, ook mensen thuis die kijken, wellicht hoort u voor het eerst Fries. Fries in dichtvorm, want er zijn hier dichters vanavond. Als u het niet verstaat, zou ik u aanraden om uw ogen dicht te doen en te luisteren naar ritme, timbre, intonatie, gevoel. De Friese gedichten zijn vaak zeer levendig, visueel en erg op klank gericht. Dus hopelijk kunt u er zo dan toch van genieten. Ja, en deze joen hien wie onder oren Pieter Ierdema boekt. Die zou hier komen om een paar van zijn gedichten rondom het thema wetter te dwaan. Maar die is oude vreed verstoorn, hommels. En daar schrokken wie vanzelf van. En wie toch het enige wat we daar kennen is deze gelegenheid ompakken om hem dan ook in het zintje te zetten, klinkt een beetje raar, maar hem te eren terug het oor hem te ha en ik een paar van zijn gedichten voor te dragen. Wat ik begreep van meest met hem geerwerken ha, is dat hij dit een machtige joen vond hier. En ik won hier dat we daarmee terug gaan zoeken. Dus ik wil even Siets naar voren roepen. Siets. Applaus voor Siets. Ja, neem even een plak. Die barkerik is voor die kist bij deze microfoon. Maar is het wordt vieren. Siets. Ja. Wie het van die ik een skok, want toen is het heel druk. De oude natiert, roem ik het, de dichters van Friesland, maar hierbij dwaande, hè? Ja, ik hier een soort contact met Pieter de laatste jaar ieder is maar. Want toen wij dichters van Friesland in september min of meer oprichten, wie Pieter een van de eersten die zei ja, daar ging ik om uit van en daar word ik actief in wezen. En hij werd actief. Hij schreeuwde weer. Hij wilde graag optreden. Hij weer bij geerkomsten en hij hier een hele positieve bijdrage. En hij weer kleurrijk. Het is weer natuurlijk een kleurrijke figuur in zijn uitersten. Dus dat vind ik gewoon fantastisch om hem erbij te houden. Wie een skok van die? Ja, zeker. Zeker, ja. Want we hebben zulke mooie dingen van plan. En we hebben Marcin Fjouweren, Jetse de Vries, die zit hier, ik, Geert Tichelaar, Pieter en ik. Waar zitten morgen optreden bij de opening van Vrijland. Dus een ecologisch initiatief hier zuidelijk van de stad. En Pieter weer daar helemaal op skik. Hij weer tussen de vrouwen, wat er altijd draai wijzen wordt. Hij weer in het vrije veld en hij kon poëzie voorlezen. En ja, dan weer er op zijn best. En hij droeg daar ik zo mooi voor. Een prachtige dag vorige keer was hij, warm. En hij weer daar op een fiets vanuit Mantgem, uit zijn wemplak. En ja, toen is hij dus op een fiets, begin van de middag, weer waarom naar Mantgem gegaan. En bij de Websterhoek, een attaque gewoon. Nou, dus is twee gedichten van hem voorlezen, ja. Zo, als opening. Maar wie ha alle jaar een glas kregen, heel echt Amerikaans shotglas. Oors koen we net krijgen. Dus we willen eigenlijk wel even beginnen. Maar dank om Boomsma trouwens, Jan, waar bist, der stierter. Toosten we nou op Pieter Ierdema. Tjoch. Lekker. Het witte zo'n die. Ja. Ik moet twee gedichten van Pieter Dwan. En je moet even weten dat Pieter is de Italiaan onder de Friese dichters weer. Pieter had in de jaren 80 de Villanelle in de Friese poëzie geïntroduceerd. Dat was een festvorm uit Italië, uit Napels, uit de 15e eeuw. En dat hier een verste vorm. En Pieter schreef ik het liefst in verste vormen. En met name die Villanelle weer er heel succesvol mee. Hij had er een prachtig bondeltje van uit jong. In jongetje 87 weer dat. Lieten van de vlakten. Jongetje Villanelle. En een jaar later, nadat er een winter op Sicilië te houden hier, nog een bondeltje met 8 heel Villanellen, zat hij dat nemen. En een Villanelle, nou, dat zie ik nog net helemaal uitlezen, maar dat is een vers met repeterende riegels. De eerste en de tweede riegel van het Villanelle zijn cruciaal, want die komen heel tijd weer om en die komen uiteindelijk in de laatste beide riegels van het vers ik weer bij elkaar. En wat Pieter dan ik nog extra die ons aan Villanelle, hij helle dan de eerste en de tweede riegels helle hij uit het werk van bekende dichters. Maar name Friese dichters, maar soms ik wel Boetelandse dichters. uit bijgelijkse Villanelle, schreeuwen naar aanleiding van het werk van Paul van Ostaaien. Dat zal André straks voorlezen. Ik lees nou het gedicht voor wat uit Lieten van de vlakte komt. En dat doe ik omdat we het jonge wetter en varen hebben. En dat je het C-gedicht.
En die riegels, die eerste en tweede riegels, die had Pieter in dit geval uit het werk van Douwe Tamega naam. Een gedicht uit 1928, het eerste gedicht uit de eerste bondel van Tamega. En dat heet Brandaris. En dat heet zei ik. Lees eerst een Tamega voor en dan doe ik het gedicht van Pieter. Tamega schreef in de eerste strofe. Als jong oer Friesland doe ik en naar het westen voeren de wurge skippen van de wolken veert, dan wiest der jimmer wer in het boegje van de oeren. Brandaris, steile ierling om een noord. En Pieter maakte er het volgende van. Ik ga even staan, want ik ga geen goed hart. Pieter maakte er het volgende gedicht van. C-gedicht. Brandaris, steile ierling om een noord. Do sjochst hoe het varrensleu de ein besielen, de wurge skippen van de wolkenvloot. Die wjukken luchtje oer de lege oord. Do hast de Waadzee al zo lang bespielen, Brandaris, steile ierling om een noord. En bin de varrensplannen res ontspoord, bij neer en nacht ken ik de visker dwielen, de wurge skippen van de wolkenvloot. Wol hebben sterren mensen meer bekoord. Het licht van Venus is nog net verwielen, Brandaris, steile ierling om een noord. Dat laatste stik is elke niet een akkoord. Al had ien ek het libbeslief verspillen, de wurge skippen van de wolkenvloot. Komt op dampe jong de grote veerboot aan, die klokken hebben als skoften billen, Brandaris, steile ierling om een noord, de wurge skippen van de wolkenvloot. Een heel filanel is wat kwatter, dus dan dwar ik het correct wel aan, Jacco, om die nog even te doen. Dat is een gedicht, bijzonder gedicht, hoe had een skreun op Sicilië, werd het dus in 88 een winter west had. En dit gedicht stiert ik blomlijst in de Spiegel van de Friese Poëzie. De mangelbeem, heet het. De amandelbeem. De mangelbeem rint alweer uit. Hast sneeuw of ijsjoen van het winter. En ek de blommen op het ruut. Gauw wordt bij hem de wien ek zuid. Dan komt de maaitijd. Hier begint er. De mangelbeem rint alweer uit. Denk aan de zinnen keine spruit. De froost, maar gouden vuur oer winter. En ek de blommen op het ruut. Kom ik, nood ik de boeken sluit. Waarom bij die? Nee, en ten ninter. De mangelbeem rint alweer uit. En ek de blommen op het ruut. Siets, dankjewel. Hartelijk bedankt. Nou, meester Derek, oh ja, wat slag het dat? Nee, maar ja, en ik wil ook geen verongelukte dichters erbij nog. Fantastisch, bedankt. We gaan straks nog meer horen uit het werk van Pieter Idema. Assis, Aynam, dames en heren. Applaus. Assis, welkom. Wil je staan of zitten? Ik blijf staan. Wat geweldig. Assis. Ik ben al zo klein, dus... Ja. Assis, jij studeerde filosofie, bent docent aan de Hogeschool van Amsterdam. Mm-hmm. Jij bent de Berberbibliotheek begonnen, waar Berber-klassiekers worden uitgegeven. Jouw eerste boek heette Veldslag en andere herinneringen en je laatste boek Gebed zonder eind. Ja. En toen ik jou benaderde over de e-mail of je bij Omroep Friesland in het programma zou willen komen, zei je, dat is mijn droom. Ik kom. Ik doe anders nooit tv. Wat is jouw droom over Omroep Friesland die je al lang hebt? Ja, ik doe weinig tv, eigenlijk geen tv. Omdat ik vaak word uitgenodigd als er weer ergens in Amsterdam Slotervaart een auto in de brand staat. Aha. En dan word ik uitgenodigd omdat ik ook Marokkaans ben. En ervan uitgaan dat die auto's dan door Marokkaanse Nederlanders in de fik worden gestoken. Waarom ik toen zei, dat is mijn droom. Als kind zag ik dan op zondagochtend op televisie Omroep Friesland. En dan in een magische taal, iedere week in, week uit, werden dan schilders of
zangers. Er werden dan portretten van gemaakt. En die kracht, die daadkracht om die taal en die cultuur levend te houden, vond ik prachtig. Zie je daar ook een link met jouw inzet voor de Berberse cultuur en Berberse literatuur? Uiteraard. Ja. Zijn Berbers de Friezen van Marokko? Nee, in Marokko is het andersom. In Marokko zijn de Nederlanders de Friezen. Juist. En waarom? Ja, omdat er gewoon meer Berbers zijn. Ja. Ten opzichte van Arabieren. Kijk, ja. Ja. Goed. Ja, er zijn ook inderdaad nog steeds minder Friezen dan Hollanders. Helaas. Nee hoor, niet helaas. Wat ga je ons voorlezen? Want, Jacco, jij mailde mij met de vraag of het thema is water vanavond. Trouwens, goeie jong alliëre. Applaus. Goedenavond. Azul jij mailde mij, het thema is water. En mijn laatste boek, Gebed zonder eind, daar staat het ei op de cover. En het boek is opgedragen aan het Zuiderbad. Het Zuiderbad, een oud zwembad in Amsterdam, gebouwd in 1912. Helemaal aan het eind van het boek. Ik ga je succes. Ja. Dames en heren, Assis Zainam. Dankjewel. Helemaal aan het eind staat een dankwoord. En dat dankwoord gaat als volgt. Voor het Zuiderbad. Jouw water is als inkt voor mij. Dit is een boek vol essays. En deze essays zijn in dat zwembad geschreven, omdat ik regelmatig in het zwembad kom. Maar toen Jacco met die vraag kwam, dacht ik van, oké, ik kom, ik ga mijn droom beleven vanavond. En toen ging ik vanmorgen lezen, maar nergens stond het Zuiderbad. Ik heb helemaal niet over het Zuiderbad geschreven in het boek. Ik heb het alleen opgedragen, eigenlijk. Maar goed, dus hier gaan we niet uit voordragen. Ik ga voordragen uit Ikdris. Heel even kort, Ikdris speelt zich af in de jaren 70. Op het moment dat de gastarbeiders uit Marokko en Turkije naar Nederland kwamen. Wat moet ik u daarover vertellen? U hoeft 3 namen, moet u onthouden. Dries, Mustafa en Kemal. Dries en Mustafa zijn neef van elkaar, die komen uit Marokko. En Kemal komt uit Turkije. Ze gaan wonen in IJmuiden, aan zee. Ze worden visstapelaars, schoolstapelaars. Schoolstapelaar is ik weet niet of jullie dat weten, maar een schoolstapelaar is niets anders dan iemand die schollen, vissen selecteert. De kleintjes bij de kleintjes en de grote bij de grote. En vervolgens stapelen die op en die gaan dan het land in. Deze 3 gastarbeiders komen te werk in IJmuiden. En in IJmuiden ontdekken ze iets wat ze niet hebben in hun eigen dorp. Namelijk een café. Ons eerste cafébezoek in IJmuiden was zo'n groot succes dat we de zaterdag erop weer gingen. Mustafa, Kemal en ik namen plaats aan hetzelfde tafeltje als de vorige keer. We bestelden om en om een rondje en raakten binnen de kortste keren aangeschoten. Bier is net als Marokkaanse thee. Het smaakt des te lekkerder als je het met je vrienden drinkt. Ze hebben allebei ook als effect dat je er vriendelijker van wordt. Dat merkte ik toen er een dronken Nederlander naar het toilet liep en ons hartelijk groette met bonjour. Een Nederlander die ons gastarbeiders in het Frans groette? In dit land viel ik van de ene verbazing in de andere. Toen de Nederlander terugkwam van het toilet, zei ik bonsoir. Hij bleef stilstaan en keek op zijn horloge. Merde, zei hij. Het is al bonsoir. Hij liep door naar de bar, pakte zijn biertje en keerde terug naar ons tafeltje. Mag ik met jullie zitten, s'il vous plaît? Hij wachtte ons antwoord niet af en plofte neer op een stoel. Deze Nederlander zag er niet uit als de andere Nederlanders. Hij was kort en breed en kaal. Ik bekeek hem eens goed en herkende opeens een collega van de visafslag in hem. Hij gaf ons alle 3 een hand en stelde zich voor. Joost was zijn naam. Joost de Grijper. Wij vis, zei ik en wees naar Mustafa en Kemal en mezelf. Ik deed alsof ik visbakken op elkaar stapelde. Jij ook vis? Vroeg ik.
Toen keek hij mij eens goed aan. Oh, zijn jullie ook viswijven? Riep hij en barstte in lachen uit. Parlez-vous français? Vroeg ik. Een beetje, zei hij. Op de camping in Frankrijk geleerd. Toilette, garçon, croissant, dat soort dingen. We gingen verder in het Nederlands, tenminste. Hij ging verder in het Nederlands. Ik legde hem met handen en voeten en een mondje Frans uit wie we waren en waar we vandaan kwamen. Mustafa en Kemal hadden alleen oog voor elkaar. En Joost hadden alleen oog voor elkaar. Hij wierp zich op als een leraar Nederlands. Hij wees naar voorwerpen en noemde de Nederlandse naam ervoor. Op een gegeven moment wees hij naar de geluidsbox en zei: zangeres zonder naam. Ik vond het nogal een lange naam voor zo'n simpel apparaat. Joost begon mee te zingen met het nummer dat op dat moment speelde. Ik hoorde heel duidelijk dat de zangeres het over Mexico had. Maar Joost maakte daar Marokko van. Marokko, Marokko. Zangeres zonder naam, zei Joost en stak zijn duim omhoog. La grande artieste de Holland, hè? Toen begreep ik het. Zangeres zonder naam was de grootste zangeres van dit land. In het Frans maakte Joost mij duidelijk dat hij nog meer van zangeres zonder naam thuis had. Hij nodigde mij uit om het bij hem thuis te komen beluisteren. Ik kende die man nog maar net. Normaal zou ik op mijn hoede zijn als een vreemde mij zoiets vroeg. Maar ik was niet helder en trok mijn jas aan. Het huis van Joost, Joost de Grijper, stond vol glimmende beeldjes van zwanen. Ze stonden in de vensterbank, op de schoorsteenmantel, op tafeltjes en zelfs op de televisie. Je had ze in allerlei soorten en maten en in verschillende houdingen. De een had zijn nek uitgestrekt en de ander zijn kop onder zijn vleugel verborgen. Ik zat op een fluwelen bank waar kwastjes aan de leuningen hingen. En het tapijt was een soort schapenvacht. Het was dik, het was warm. Aan de muren hingen schilderijen van huilende kinderen. Ik vroeg me af of het de kinderen van Joost waren en waarom huilen ze dan? Joost stond voor een kast met platen en haalde er een paar uit. De biertjes die ik samen met hem in het café had gedronken, leken inmiddels uitgewerkt. Ik vroeg me af waar Mustafa en Kemal nu waren. Waren ze bezorgd om mij of waren ze mij vergeten en sliepen ze al hun roes uit? Terwijl ik hierover nadacht, kwam Joost naast me zitten met een stapel platen. Een zangeres zonder naam, zei Joost. En wees op de bovenste hoes. Op de hoes stond op een zwart-wit foto een vrouw afgebeeld. Het was een wat oudere, maar mooie vrouw. Die uit een raam leunde en dromerig voor zich uitkeek. Het was precies het warme gezicht dat ik mij bij de stem had voorgesteld. Joost keek naar de hoes alsof hij naar zijn moeder keek. Vol liefde en vol ontzag. Wat een vrouw, zei hij en zuchtte. Hij bracht de hoes naar zijn mond en drukte een kus op de foto. Jij vrouw? Vroeg ik en deed alsof ik een ring om mijn vinger schoof. Joost zei ja en wees naar de schuifdeur. Slapen, zei hij. Ik schrok. 3 meter hier vandaan lag een onbekende vrouw te slapen en ik zat hier met haar man platenhoezen te bekijken. Joost zag het ongemak op mijn gezicht. Rustig maar, zei hij grijzend. Pas de probleem. Hij stond op en pakte een paar fotolijstjes tussen de zwanen op de schoorsteenmantel vandaan. Mijn vrouw, zei hij en wees naar de vrouw op de foto's. Deze man was echt gek van zangeres zonder naam. Zelfs een vrouw leek op haar. Jij kinderen? Vroeg ik en wees naar de schilderijen van de huilende kinderen. Joost lachte. Nee, schilderen. Geen kinderen. Jamais. Hij lachte nog wat om mijn vraag. Daarna stond hij op, liep naar de platenspeler en zette een nummer van zangeres zonder naam op. Het geluid stond zacht. Joost sloot zijn ogen en danste met een denkbeeldige vrouw. Ik keek naar de foto's en zag Joost met zijn vrouw op verschillende plekken. Op de strand, op de camping, in rare kleding en op houten schoenen.
Het was mijn eerste glimp van het leven van een Nederlander. Dank jullie wel. Wauw. Fantastisch. Arcies, dankjewel. Dankjewel, te gek. En we gaan gauw oer naar Marianne. Hoi Marianne, wat fijn als je bent. Ja, heel fijn. Leuk. Ja, waar haast u daar Billy? Ja, ik heb hier bij me Peter de Koe. Bekend van het scootje Scootje Hoop op Zegen. Hoop op Zegen. En ik heb je vertellen dat er een hele smeuïge anekdote kiest vertellen. Nou, het gaat vooral over vroeger, toen we begonnen met die IFK's. En daar zal ik een stukje over vertellen. Nou, ik zou zeggen, dat is de microfoon. Take it away. Peter de Koe. Goeie jong. Had je verhaal vertellen, maar je beginnen bij het begin. En ik ben begonnen te zielen, het scootje zielen bij Doer de Dijkstra. Een heibaas uit de Hommetjut-riep. En een heel markant man. Die leefde met het motto: als we wat doen, doen we het verkeerd. En als we wat jouwen, jouwen we de geest. Nou, dat had er intussen die dien. Hij leeft net meer. Hij hier het scootje de Riepel. Een scootje bouwt op een verlaat, 13 meter 10 lang. En een pracht van een ding. En dat weer een werkje. En toen wij dan mijn scootje zullen wonen, moest er natuurlijk een tuig op. Dat kostte vierste volle geld, maar Gerrit Roosjen uit Friendship, die hier nog wel een tuigje lezen. En wij dat passen en het weer vierste grut. Maar Doerde wie aardig slim en die wist dat de eeltje Injen een mooie heel tuigje hier. En dat wie hier de schakel die eeltje Injen hier. Wij erhinnen, mooi dat grutte tuig en wij dat passen. Dat paste geweldig. En het mooie tuigje heel paste geweldig op een riepel. Rully. Maar hier de schakel wordt ondersteund te kan. Hij zei, wij willen wel rully, maar dan moet er iemand nog even tanen. Nou, we zijn dat redden wij greef. Dus wij naar Eduard de Boer in Makkem. Het tuig op de groen, de cashew op. Cashew is een uittreksel van een beem uit Suriname. En dat doe je dan in een grote chattel. En dan scrob je daar het tuig bij. Het wie een beetje mottig waar. Wij ons scrobjen, maar wat er gebeurde, dat hele tuig wordt net bruin. Dat moest al. Nou, in Skofke kwam er een man in, Orde van der Linde, en die weer loods op Makkem. En die zei je nu, je moet er een beetje koffieshock trot. Dat is Buisman. Wij naar bal zitten, we helden een grote bus koffieshock op. Wij dat er trog en scrobje en het wordt prachtig bruin. Wij brachten het tuig weer om naar hier de schakel en hij weer wakker tevreden. Toen kwam de IFKS. Freddy Schakel kwam sleet op het tweede dag binnenvaren en het weer wat reinig waar. Hij hier een blonde kuif en een blonde snor en een blauwe overal. Die hier dezelfde kleur net meer. Hij weer zo zwart als een neger en die overal weer een tussen die ik bruin. Wij hebben net heel botlaken, maar wel heel lang. Maar goed, wij gingen ondertussen een tuig. En de eerste wedstrijd die we maaiden was zo'n weer de Oorlamrace. En vervolgens zo'n wij starten. En wat we dingen en wat er gebeurde. Maar wij gingen starten wel, maar achterstevoren gingen we over de startlijn. Wij winnen naar Skof Conciel en van een oorskip kregen we bericht van Jetse Gronsma, Jim zit in de neer. Wij leeuwden dat wel, maar wij wisten net wat het wie. Later in de kroeg had er dus uitlijn dat een draaikolk van de haven van Haas wie. En dat je, als je aan de goede kant ziet, de stroom bij hier. En als je aan de verkeerde kant ziet, de stroom tjen hier. Natuurlijk gingen wij de stroom tjen en we kwamen als laatste op het eiland om. Daar kregen wij bericht van Citemeter. Het is niet mijn eigen schuld, je hebt dat schip vast te licht. Nou, ik denk het, we zijn bij de Maas op een paard en we hebben 100 stoeptegels opskarrelen. En die hebben we in die boot sjouwd. Wij starten weer op een weeromreis richting Haas. Het ging wel knap, maar net zo goed dat wij hoopten. Toen de zee jouwt en de zee neemt, deze tegels jouwen wij weer aan de zee. We hebben ze weer over boord donderen. Even zo goed kwamen we toch als laatste om. Doen we de hout wel van een aardigheidje. Wij looien op een werf in Friendship. En we gingen de schip met haast clear. En dus Borman en ik. En we gingen om koffie.
En vervolgens zei doen we nou. Hij zei morgen nog even het schip in de dreft. En dan kan er te wetter. Hele verbaasde blik en zeggen hem om. Die zijn dreft. Ja, dat doe je om het laatste vetter nog wat uit te krijgen. Dat grauw ik altijd en die wint wel de prijzen. Door de maas kwamen wij weer en uw collega wie druk bezig om het hele schip in de dreft te rollen. Toen kwam het schip te wetter. Hij startte de motor. Vervolgens vaarde er zalver de veert uit. En het hele veert stinkt vol skom. Ik weet net dat de dreft holpen het. Hij wordt dat hier kampioen. En wij worden wel eerst. Dankjewel. Applaus. Dankjewel voor deze anekdote. En Azen nog meer sterke scootieverhalen. Ja, heren. Jullie komen uit Rotterdam. Dat hebben we net al gehoord. Jullie hier even lekker aan het inspelen waren. Hoe is het met je Fries gesteld? Slecht. Wij waren ooit in Jouwen, of weet ik veel, toen moest het jaren geleden. En toen heb ik een verkeerde bonacera gemaakt daar. Want iemand zei, het lijkt op de vlier. Ik zeg maar, als nou een vloer hier een vlier is hier dan een hoer een hier. En hij staat volgens mij nou nog zo te kijken. Dus dat is het enige wat ik weet. Oké, want maar er is een Fries onder jullie, ja. Dat bestaat, hè? Noemen jullie dan ook Loeriet, Liroet? Juist, altijd. Ja. De doopgezinde gemeente al volgens mij meer dan een eeuw bezig. Zo lijkt het wel. Zo voelt het misschien ook wel. Nee, het voelt het 2 jaar. Voelt het 2 jaar, hè? Maar hoe lang zijn jullie al bezig? 25 of 30 jaar. We hebben vorige maand ons 30-jarig... we weten het niet precies. Je hebt een jubileum gehad. Ja, soort, ja. Nou, zal ik eerlijk toegeven dat het wel een droom van mij is die uitkomt. Want ooit, ergens eind jaren 80, begin jaren 90, waren jullie bij Firma Onrust op de VPRO. En toen dacht ik, wauw, de doopgezinde met gemeente, te gek. En toen kwam dit, want jullie hebben wel iets met water, haven, zee. Kan je iets over zeggen? Ik kom uit Rotterdam natuurlijk. En dat is een en al water. 1 pot. Ja. 1 pot nat. Goed, nou, fantastisch doopgezinde gemeente uit Rotterdam. Een geweldig orkest. U mag bewegen en meedoen en klappen vooral. De doopgezinde gemeente. Oké, dankjewel. Dit is het Rotterdamse volkslied. Het gezellige verhaal over de kleine jongen die aanmonsterde op de Vrede, een schip dat van Rotterdam vertrok. Toen wij van Rotterdam vertrokken, met de Edam, een oude schuit, met kakkerlakken in de midscheeps en rattennesten in het vooruit. Toen hadden we een kleine jongen als ketelbink bij ons aan boord, die voor de eerste keer naar zee ging en nog nooit van naaien had gehoord. Die, kennen ze de tekst dan? Die van zijn moeder aan de kade wat schuchter lachend afscheid nam, omdat hij haar niet dorst te zoenen. Allemaal die straatjongen uit Rotterdam, klopt. Die straatjongen uit Rotterdam. Hij werd gescholden door de stokers, omdat hij van de eerste dag, toen wij maar net de pier uit waren, al zeeziek in het foksel lag. En met jenever en citroenen werd hij weer op de been gebracht. Want zieke zeelui zijn nadelig en brengen schade aan de vracht. Als hij dan sjouwend met zijn ketels van de kombuis naar voren kwam, dan was het net
een brokje van hoop. Die staat, jongen. Die staat, jongen, uit Rotterdam. Wanneer die 's avonds onder zeil mocht en na zijn sjouwen eindelijk sliep, schold de man die wacht te kooi had, omdat hij om zijn moeder riep. Toen is hij op een mooie morgen, het was in de stille oceaan, terwijl ze brulden om hun kopje, niet van zijn kooi goed opgestaan. En toen de stuurman met kinine en wonderolie bij hem kwam, toen vroeg hij een voorschot op zijn gage voor een oude mens in Rotterdam. In zeildoek en met roosterbaarden werd hij die dag op het luik gezet. En de kapitein lichtte zijn pesje, sprak met grokstem een gebed. En 1, 2, 3 in godsnaam ging het ketelbinkie overboord. Die oude is je niet dorst te zoenen, omdat het niet bij zeelui hoort. De mannen extra, mokkie schoot aan. En het oude mens een telegram. Dat was het einde van een zeeman. Die slaat jongen uit Rotterdam. Wauw, applaus. Applaus. Heren, dank u wel. En we zien u zo meteen terug. En ik dacht, als je uit Rotterdam komt, heb je vast misschien wel dorst. Dus heren, hier is een kratje om mee te nemen. We zetten het bij u op tafel. Alsjeblieft. Moet er nog een gebruiksaanwijzing bij? Nee, dat hoeft niet, hè? Fijn. Fantastisch. Er zit een opener bij in. Geweldig, we zien ze zo meteen nog terug. Onze volgende dichter die ik mag aankondigen is bekend van, volgens mij, programma's op Nederland 1 en op Nederland 2. Van de EO, het programma Het Vermoeden. Voor als u 's avonds laat naar bed gaat, het programma De Nachtzoen. Wellicht wel eens gezien. Dames en heren, Marleen Stelling. En je mag hier plaatsnemen, Marleen, achter die mooie Omroep Friesland microfoon. Ja, Marleen, jij bent een soort, vind ik mooi, een soort vat vol tegenstrijdigheden. Je bent theoloog en presentator en sinds kort ook illustrator en dichter. Die strijden elkaar tegen? Nou, nee, op zich niet, maar ik vind het zo mooi, veel, zeg maar. Oké. Ja. Nou, En, dank je. ik ken niet zoveel dichtende presentatoren die ook theoloog zijn. Jouw dichtbundel die je hebt, Alle bloemen zijn op weg naar jou. Hier vanavond te koop, bij Marleen. Wat kost die? €15. €15, dames en heren. Kunnen ze bij jou pinnen? Ja. Oh, ook nog. Kijk eens aan. Nou, dat is hartstikke mooi. Marleen, hoe is dit boekje hoe is dit ontstaan? Ja, dit boekje is eigenlijk ontstaan op basis van mijn dagboek. Dus het is niet helemaal autobiografisch, maar de tekeningen komen echt uit het dagboekje dat ik in mijn koffer overal mee naartoe nam. Dus vlak voor de definitieve deadline bij de uitgever zat ik met die oude dagboekjes met
appelstroop en allerlei viezigheden erop. Omdat ik het overal mee naartoe had genomen, zat ik daar bij die uitgever. Dus ja, dat had de uitgever volgens mij ook niet eerder meegemaakt. Nee, en hoe komen die persoonlijke notities uiteindelijk in boekvorm terecht? Hoe is dat gegaan? Nou, met heel veel gezweet en geploeter. En uiteindelijk ga je er dan een verhaaltje bij verzinnen. Tenminste, dat heb ik gedaan. En heel veel nadenken en denken, waar gaat het nou over mij? En welk verhaal wil ik nou eigenlijk vertellen? En gaat het nog wel over mij of gaat het eigenlijk over ons allemaal? Want het thema van mijn boek is liefde en geploeter. En hoe moeilijk liefde ook vaak is. Dus ik hoop dat ik er dan ook een universeel verhaal van heb gemaakt. Ik vind liefde en geploeter fantastisch. Dat zou eigenlijk de titel moeten zijn van je Herken je volgende... dat, Jacco? Nou, vanavond gaat het niet over mij. Sorry, beroepsdeformatie. Ja, inderdaad. Ja, wie is hier nu de interviewer? Nou, laten we maar gauw beginnen. Dames en heren, applaus voor Marleen Stelling. Dank jullie wel. Ja, ik vind het thema water echt een prachtig thema. Ik ben momenteel zelf een boek van een Mormoonse christen aan het lezen. En zij vroeg zich af waarom je eigenlijk als je op het strand loopt altijd naar de zee wil. En toen kwam ze erbij dat het water eigenlijk iets is waar ieder mens begonnen is. Ieder mens is begonnen in een baarmoeder met vruchtwater erin. En zij voelde dat eigenlijk altijd een verlangen is dat blijft. Dat je dus als je op het strand bent altijd naar het water toe wil. Mijn boekje heet Alle bloemen zijn op weg naar jou. Bloemen drinken natuurlijk ook water. Volgens mij bestaan we ook voor 70% uit water. Dat zou ik moeten nachecken, maar volgens mij is het ook zo. Dus een mooi thema. Ik heb 2 stukjes uitgekozen die ik wil voorlezen. Mijn boekje is een liefdesverhaal, fragmentarisch geschreven, dus in korte associatieve scènes met illustraties van mij erbij. En het eerste stuk dat ik wil voorlezen dat gaat over het begin van het liefdesverhaal. En het tweede stuk gaat over het einde van het liefdesverhaal. Bij het station van jouw woonplaats zie ik je voor het eerst niet op een beeldscherm. Je draagt een lange broek met donker overhemd. Warm voor vandaag, vind ik, gekleed in korte spijkerbroek en topje. Jij haalt nonchalant je schouders op. Je bent wel blij met de ananas die ik in een tas voor je meegenomen heb, al is de vrucht nog niet rijp. Het kontje ruikt niet zoet, zeg je, met het stuk fruit in je hand en je neus bij de strooachtige sprietjes die op haren lijken. We rijden naar een boerderij in de buurt. Jij houdt uitgebreide gesprekken met de kippen en daarna met de schapen. Dan een boomgaard met fruitbomen erin. Net zoals Adam en Eva, maar met kleren over onze lijven. Ik weet niks. Ik verwar kersen met bessen, pruimen met perziken. En ik giechel ongemak weg. Jij onderscheidt verschillende appelsoorten en wijst peertjes aan in een ogenschijnlijk lege boom. Een nieuwe dag. Ik ben vroeg wakker en rijd naar de kust. Het windmolenpark in zee begroet ik met open armen, om daarna linksaf te slaan en urenlang mijn haar de verte in te laten waaien. Een gedichtje van toen doemt op, van een mens die in het zand zijn levensloop ziet. Steeds liepen er 2 sporen naast elkaar, het eigen spoor en dat van God. Maar in moeilijker tijden is 1 spoor afwezig. Toen was ik zonder jou, denkt de mens. God verklaart, mijn lieve kind, toen heb ik je gedragen. Het strand van vanochtend laat een ruige, onvoorspelbare vervlechting van afdrukken zien. Sporen van scheurende jeeps, voorbijstormende paarden, meeuwen en vele wandelaars. Soms lopen ze parallel, dan weer doorkruisen ze elkaar of wordt er bruut afgesneden. Misschien ben ik op een dag wel oud en zijn alleen het zand en de zeewind gebleven. Dank u wel. Dankjewel, Marleen. Applaus. En Marleen is hier nog en heeft dus een stapel boekjes mee om te kopen met mooie tekeningen. Marianne, waar houdt de Bidi van nog een sterk verhaal? Bij mij voor nog een sterk verhaal, Bas Krom. Welkom, hartstikke leuk. Van welk scootje bestel? Scootje verwisseling. En ik heb begrepen, want Do vertelde toen, we zitten niet krijgen even te praten. Je hebt toch aan mij aan de strontrace. Nou ja, nou zit je een hele protte meesken
de strontrace. Even, leg eens uit, wat is dat precies? Een strontrace varen wij in de herfstvakantie vanaf Workum naar Warmond. De naam strontrace komt van de oude strontroute dat de boerenstront, de Friese stront, naar de bollevelden bij Warmond werden gebracht. En deze wedstrijd varen we om de oude manier van varen op de hand zonder motor in ere te houden. Ik zeg hem wel eens, als een molenaar zijn molen draait, zo varen wij dan ons koetsje. Oké, want dat is dus heel wat anders dan, dan de hutvaarderij van de IFKS en de SKS, of net? Ja, de hutvaarderij van de IFKS SKS zie ik meer als een teamsport om boeien heen, waar de teamprestatie heel belangrijk is. En het zeilen heel belangrijk is. En bij een strontrace komt meer het schipperen, het op elkaar aangewezen zijn, de kracht, de techniek van het varen met zo'n schip veel meer aan bod. Dat is veel belangrijker. En daar heeft dus ik een mooi sterk verhaal. En dat meeste Jedwan. Dames en heren, Bas Krom. Goedenavond. Zo ook als bij deze strontrace staan er 2 teams aan de start die gebrand zijn om te winnen. Ze weten allebei de teams, ze kunnen het. Maar op de dag van de start staat er geen wind. De grootste angst van een strontrace. Geen wind. Want dan liggen we stil. Maar er staat net genoeg wind om een beetje te zeilen. De scootjes gaan van start, ze gaan richting Staveren. En bij de vuurtoren van Staveren wordt afgebogen richting Lelystad. Eén heeft de leiding genomen. Maar het andere scootje wat achterop ligt, dat trekt een heel groot zeil omhoog. Dat noemen we een breefhok. We kennen het nog wel van de oude VOC-tijd. Zo'n vierkant zeil. En de bemanning die zet het zeil goed. Met bomen en touwen wordt het zeil gezet. En het schip gaat hard. Het komt het andere scootje voorbij. Ze zijn een uur eerder in Amsterdam. Bijzonder. Maar dat andere team weet, wij zijn sterk. En nu begint het binnenwater. Nu wordt het echt. Niet zeilen, wordt bomen jagen. En dan, het andere team komt de bocht om en ziet het scootje wat voorop ligt, zien ze. Met hun laatste kracht komen ze erbij. En dan, de terugreis van Amsterdam, het IJsselmeer op. De wind, 180 graden gedraaid. Weer van achteren, weer weinig wind. Het is donker, het is vochtig. Alle grote lappen komen omhoog. Zo ook weer de breefhok. De oude breefhok van katoen. Maar nu, ze doet niks. Ze is zwaar, ze is vol met water. Ze hangt. Als een oude vodde hangt ze. Het andere scootje gaat er vandoor. Op dat moment wordt het daglicht. De zon komt op, de wind trekt aan. De breefhok die gaat weer trekken. Want ze droogt, ze komt. Maar ze heeft het zwaar. Het scootje gaat hard. Maar dan, bij 1 windvlaag, is de oude katoenen breefhok helemaal kapot. De oude katoenen breefhok kon niet op tegen het nieuwe kunststof. En zo hebben wij als bemanning genoeg verhalen om te vertellen over deze strontrace. Fantastisch, dankjewel. We zijn benijd naar meer. En dan ben je hier nou. En dan wil ik nu iemand op het podium vragen die al zo vaak genomineerd is voor prijzen. En ik ga ze even opnoemen hoor. De BNG Nieuwe Literatuurprijs, de Vintro Literatuurprijs, de ECI Literatuurprijs. Maartje Wortel, kom er gauw bij. Dames en heren, applaus. Neem plaats. Wil je staan of... Nou mag bij deze microfoon, want dan hebben we ook het logo zo lekker in beeld. Maartje, ik heb me wel eens laten vertellen dat het eigenlijk maar goed is dat als je als jong of CQ debuterend auteur eigenlijk maar niet wint. Want een prijs in het begin van je carrière kan ook wel een vloek zijn. Troost jij je daar dan ook mee na een nominatie niet gewonnen te hebben? Nee, maar ik heb ook eigenlijk voor mijn debuut meteen een prijs gewonnen. Dus het geldt ook niet echt, want daardoor, dat was de Anton Wachterprijs. Mm-hmm. Dat is eigenlijk de mooiste prijs die je kan krijgen. Dus ik heb mijn prijs al gehad. Aha. Ja, dus ik kan alleen maar achteruit vanaf nu. Ja, maar het is toch niet helemaal zo, hè? Want dat is natuurlijk wellicht moeilijk van jezelf te zeggen. Maar alom wordt jouw werk geprezen. En geldt je als een van de talenten als een van de nieuwe talenten in de Nederlandse literatuur. Is dat fijn om te horen of kan het ook een beetje vervelend zijn als je aan het werk moet? Nou, ik moet het even nuanceren, want ik heb bijvoorbeeld in recensies alle soorten sterren wel een keer gehad. Van 1 tot 5, dus het valt wel mee dat mijn werk alom geprezen wordt. Maar je houdt ervan of je haat het. En ik zie dit verder niet als last. Ik maak gewoon wat ik maak en daar moet iedereen van vinden wat ze willen. Dat is het mooie aan literatuur natuurlijk. Ja. Waar ben je op dit moment mee bezig? Ik ben nu met een nieuw boek bezig over een camping. Een camping? Ja.
Waar staat die camping? De camping staat in de Lage Vuursche. En ik schrijf dat boek in een sluishuis. Maar ik ben al uit 1 sluishuis gegooid, want daar staan de machines nog in. En ik zat in die machinekamer en dat vonden ze toch iets te gevaarlijk. Dat was in het dorp Eemnes. Want met 1 druk op de knop kon ik het hele dorp weg laten vagen door de Eem. Dus ik schrijf nu ergens anders. En waar schrijf je nu? Welk dorp moet nu schudden? Ik kan alsnog wel volgens mij een dorp onder laten lopen, maar dan niet meer het dorp Eemnes, maar Eembrugge. Goed. Ja. Nou, als er nog kijkers zijn daar vandaan, uw lot ligt in haar handen. Klopt. En wij liggen aan jouw voeten nu, dames en heren. Maartje Wortel. Dankjewel. Ik ga een verhaal voorlezen, een kort verhaal. En ik zeg er altijd bij hoe lang het ongeveer duurt. Dan weten jullie ook wanneer het is afgelopen. En het duurt ongeveer 5 minuten. En het is een oud verhaal, maar het gaat wel over water. En het heet Dat we het misschien weer konden vergeten. We waren op alles voorbereid, maar niet op het kind. We vonden haar op een dinsdagmorgen in oktober. Het was stormachtig weer en erg koud voor de tijd van het jaar. Teun stond op het dek. Hij had zijn handen in de zakken van zijn rode jas gestopt. Hij leunde achterover tegen de wind in. Het was zo'n dag waarop je kon vallen zonder te vallen, omdat de wind alles opvangt. Het enige waar je voor moest zorgen was dat je de juiste kant op viel. Ik zat in de kajuit de knoppen te bedienen, de grijparm schraapte over de bodem van het ei. Daarna kwam hij langzaam omhoog uit het water. In de verte blaften een paar honden. Ik keek tegen de laaghangende zon in en zag het niet goed of wilde het niet zien. Toch wist ik meteen dat het een meisje was dat in de grijparm lag. Met 1 druk op de knop haalde ik haar dichterbij, zodat ze vlak boven het dek hing. Haar lichaam was opgezwollen en haar neus was verdwenen, weggevaagd tegen de bodem van het ei. Ze lag in een bocht, alsof ze de letter C uit wilde beelden. Het was duidelijk dat ze dood was. Ik zag hoe Teun naar haar keek, hij roggelde op het dek en liep naar me toe. Verdomme, zei hij, wat nu? Ik wist ook niet, wat nu? Het meisje kon niet, zoals de meeste dingen die we opgegraven hadden, weer tot leven gewekt worden. Ze was geen auto of een fiets, ze was een mens en dood. En wij hadden haar gevonden. Ze lag nog steeds in de hand van de graafmachine toen de politie kwam. In de tussentijd hadden Teun en ik niets tegen elkaar gezegd, geen woord. We keken naar het onstuimige water en rookten sigaretten. Dat zijn de risico's van het vak, had mijn baas gezegd. Ik heb jullie van tevoren gewaarschuwd. We kregen 1 dag vrij, daarna moesten we weer aan het werk. Mijn vrouw zat aan de keukentafel, ze rook naar shampoo en keek naar de televisie. Een quizmaster tetterde vrolijk de keuken in. Waarom ben je vrij vandaag, vroeg ze, terwijl ze met de afstandsbediening speelde. Ik voel me niet zo lekker, zei ik. Dat leek me het beste om te zeggen. Een paar jaar geleden hadden we elkaar beloofd om nooit meer over kinderen te praten. We waren naar de andere kant van de stad verhuisd en dat was het. Dat ik me niet lekker voelde lag nog niet eens zo ver van de waarheid. Mijn vrouw stelde geen vragen. Ze vertrok om boodschappen te doen en bleef lang weg. Misschien had ik met haar moeten praten. In plaats daarvan keek ik naar de televisie. Misschien had zij met mij moeten praten. In plaats daarvan bleef zij de hele dag weg. We hadden al 2 keer een mens gevonden. Mannen, nooit een meisje, nooit een kind. Meestal vonden we spullen. Fietsen, auto's, flessen, meubels, containers, agenda's, horloges, pannen, blikjes, boeken, modder. Er zijn mensen die een heel leven in het water gooien. Er zijn ook mensen die dieren in het water gooien of verliezen, zoals ze het zelf zouden zeggen. We verliezen veel aan het water. We verliezen veel aan de stad. Ik stak een sigaret op, ik blies rook uit en vroeg me af waarom ik per se dingen op had willen graven. Zo zat ik daar een tijdje en toen ik lang genoeg naar de televisie had gekeken, stond ik op van de bank en zette het toestel uit. In de achtertuin pakte ik mijn fiets uit de schuur. Daarna fietste ik naar het Volkstuinencomplex. Niet om naar de volkstuinen te kijken, maar om Teun te zien. Ik hield me voor dat ik het voor hem deed. In werkelijkheid was hij de enige wiens stilte ik kon verdragen. Hij woonde al 2 jaar in het Volkstuinencomplex, tussen de bomen en de dagjes mensen, tussen vrouwen in bikinis, mannen met gieters, snijbonen en vogels. Rust en Vreugd leek me eerder de naam van een begraafplaats, maar Teun had het er goed.
Hij was daar gaan wonen omdat hij naar eigen zeggen niet alles kwijt kon bij zijn vrouw. Heb jij daar nooit last van, had hij me gevraagd. Ik had nee gezegd, meer voor mezelf dan voor mijn vrouw. Ik wist wel wat hij bedoelde. Als je iedere dag hele levens naar boven haalt, een verborgen stad, dan kan je bepaalde dingen niet kwijt, maar daar konden die vrouwen niets aan doen. Via een groen tuinhekje en een zigzaggend grindpad liep ik naar de deur en klopte aan. Geen reactie. Ik voelde aan de klink, de deur was gewoon open. Teun zat op de bank in zijn werkkleding. Hij keek me aan met holle ogen waaronder diepe wallen lagen, alsof hij al jaren slecht sliep. Hoi, zei hij. Koffie? Samen luisterden we naar het koffiezetapparaat, het gepruttel. We rookten langzaam, daarna dronken we langzaam. Buiten raasde de wind door het gras, zoals een hand door het haar kan strijken. Maatje, dankjewel. Marianne Oernedi. Yes, naast mij staat Sigrid Kingma. Hoi, dichteres. Ja. Ja, daar komt u te worden. Ik kom niet te worden, Maar ja. daar is net zo heel volle wetter, toch? Nee, er is wel wetter, maar ja, als het in de Wadden is, dan denkt iedereen altijd... De Waardjes denken altijd aan hetzelfde wetter, volgens mij, want er is maar één groot wetter. Ik denk dat mensen moeten Wadden wel weten wat wetter ik bedoel. En dat weet ik wel hoe dichten. En dat is die link met wetter. En dat schroefst ik hoor. Ik schreeuw zo nu en dan over wetter. Ik ben meer een van de BM. Maar ik een aantal gedichten over wetter. En ik zal er u 2 doen. Ja, want het is net helemaal wetter zoals we de rivier en de maar en dat soort dingen. Want dan heb ik een gedicht, dat is wat abstracter over wetter. Ja, zal ik die eerst doen? Dat is wat een abstracter gedicht. Dat gaat over ziekenhuiswetter. Ja, nou, ik zou zeggen, take it away, Sigrid Kingma. Dank u wel. Ik lib je een skoftje mij meer. Een marter, een boarre, een beer. De marter kagelt op de kabels om. Mat nog een moane. De beer, mij moans geen balen. Kwart in en jonken bakjes. De boarre beken het zijn hoekje aan. Het huiske kleverig. Stikkelbarig ben ik. Er wen je dierkes in mijn eer, in mijn ieren, in mijn terms. Nog 2 weken, zei de dokter, tjen de beer. Nog 1, voor de barre, een treest. De vlier was skien, het huiske was vrij. Altijd streemt het terug, komen de wennijen. Dit besten we. Best blauw ik. Nog minstens 9 nijen. Mijn stikkels vallen stik voor stik uit. Dat is de eerste. En dan ga ik nog een en die ga ik jou het schreeuwen. En ik weet jou het op het congres, op het Humanities Conference, jeetje noor. En hier in een lezing, Jaap Veenbaas, die hier een lezing over Teun de Vries en zijn gedichten. En Teun de Vries voel me op, komt ik uit de Wadden. En die dicht het dus ik over de Wadden. En die wie al wat ouder toen er begon. En het voel me op dat een protte dichters, als ze wat ouder werden, de dichters uit de Wadden, dat die over dezelfde ding dichtje. Dat die waarom gaan naar de jeugd. En in de jeugd zeggen ze altijd Twan bij Hagen en Koetse Kraan. En als ze over wetter denken, dan denken ze ik aan dezelfde dingen. En daar gaat het gedicht door. Wetterhollen. Uw jeugd is hoe groeit. Met Twan bij Hagen en Koetse Kralen. Wie waard je collectief toch sompige ruskelaan. Bad je boeten keukentje. Met je salades van wannepoort en van onfretten bijen sop. Uws wetter in de holle is zo zwiet. Wilst volle vaker wij het Tempexvlot gliedje in de blauwe liemsleet, als op de oneindig spookjende Burgermermar. Dank u wel. Dankjewel. Fantastisch. En een première dus van een nieuw gedicht. Dames en heren, daar even een mopje muziek. Je mij even bewegen, je mij de handjes zwaaien.
De doopgezinde gemeente, nogmaals. Applaus. We hebben een beetje gezocht op het thema water. En we kwamen op een oud lied van Bram Vermeulen. Ja, alles is oud van Bram Vermeulen, zou je zeggen. Ja, geen flauwe grap maken. Het lied heet Dorst. Dus ook water. Maar kan ik een beetje meer monitor? Ik hoor geen monitor. Mijn stem. Jup, oké. Hop. Mijn vriend, kom laat ons samen drinken. Kom laat ons samen ondergaan. Verdrinken in de wanhoop van het glas. En vergeten dat we ooit hebben bestaan. Mijn vriend, kom laat ons samen zingen. Van alles dat verloren is gegaan. Van alle kansen die we misten. En alles dat we nooit hebben gedaan. Mijn vriend, kom laat ons samen dromen. Van alles dat nog komen kan. Alle mooie vrouwen hier op aarde. Alle mooie vrouwen en wij zijn dan de enige man. Mijn vriend, kom laat ons samen drinken. Op de eenzaamheid en onszelf bedacht verdriet. Op alles dat we nu al zijn vergeten. Maar wat niet is, dat bestaat ook niet. Mijn vriend, kom laat ons samen twisten. Over het verschil tussen arm en rijk. Laat ons met de vuisten slaan op tafel. En wie het hardste schreeuwt, die heeft gelijk. Mijn vriend, kom laat ons samen dansen. Laat ons binnentrekken in de stad. En zwaaien, brullen van overwinning. Met een lijn vol en een kop zaad. Mijn vriend, kom laat ons samen zingen. Vervrijd en nooit gevangen zijn. Kom laat ons heftig klinken met de moed en ballon. En van wijn. Kom mijn vriend, drink mijn vriend. Zing en weet niet maar. Kom mijn vriend, zuip mijn vriend. De nacht is eindeloos lang. Zuip mijn vriend, slep mijn vriend. Brul en wees niet bang. Zuip mijn vriend, pap mijn vriend. De nacht is eindeloos lang. Mijn ziel is te groot, hij barst uit mijn borst. Ik heb dorst, dorst, dorst. Mijn ziel is te groot, hij barst uit mijn borst. Ik heb dorst, dorst, Geweldig, de doopgezinde gemeente. Wij zien jullie zometeen nog weer terug. En terug. En les de dorst. Het kratje bier is nog niet leeg. Dit weekend is er van alles te bedarren rondom wetter in Lauwert in het rand van culturele haardstad. En daarom heb ik je naast mysterie Matti Boekema. Matti, hoi. Hallo. Hoe is het? Ja, hartstikke goed. Ja, druk, dat zal wel, want er staat dit weekend van alles te gebeuren rondom het project Water Connecting, een waterfestival. Jij gaat ons even vertellen wat er dit weekend allemaal te doen is. Dus laten we eens beginnen met zaterdag. Zaterdag, ja, gebeurt er eigenlijk hetzelfde als op zondag. Maar het hele weekend dus... nee, dat is een mooie vraag, Jacco, goed voorbereid. Nee, we hebben een prachtig programma voor een waterfestival voor families met opgroeiende kinderen, maar ook voor grotere kinderen, maakt eigenlijk niet uit. Ook voor jou, Jacco, als jij een keer in onder water of in een doorzichtige kano wil varen, moet je komen, want dat is echt hartstikke tof. Dat is mijn droom. Ja, dat wist ik.
En waar is het? Het is in Popmargen, dus het Popmargengebied en bij de Watercampus. Watercampus Wetsusgebouw, dat weten jullie allemaal. Dat is een fantastisch mooi gebouw met hout aan de buitenkant. Iedereen is wel een keer langs gereden. Inderdaad, het is eigenlijk wel heel uniek, want het is de eerste keer dat we daar een festival houden. Wat wel heel bijzonder is, het is eigenlijk een stukje watertechnologie, maar ook Friese natuur. Want de Popmargen is natuurlijk een hele oude monumentale rivier. Ja, en wat kan ik daar dan al zo doen met mijn opgroeiende kinderen of met mijzelf? Nou, wat je met jezelf kan doen, Jacco, dat weet ik niet, maar... Nou ja, op het waterfestival dan, hè? Op het waterfestival. We hebben een waterweetwereld waar je van alles te weten kan komen over water. Dus een stukje educatie natuurlijk, want dat is ook belangrijk. We hebben Waterland Friesland, waar je beestjes kan onderzoeken, vistuigjes kan maken. We hebben een waterfunpark, je kunt rollen in van die aquabubbels. Lijkt me ook wel wat voor jou trouwens. Wat hebben we nog meer? We hebben een waterlab met een heuse waterprofessor waar je allerlei gekke proefjes kan doen. En wat helemaal tof is het watertheater. Want we hebben de hele dag, zaterdag en zondag, in het watertheater gratis voorstellingen voor kinderen en families. Fantastisch. En eigenlijk is alles gratis daar, hè? Alles is gratis. Nou, alles is gratis en vergees. Ik zou zeggen, hinnen in het Popmargengebied, het Waterfestival. Als mensen dit nog even willen nalezen, waar moeten ze dan even kijken? Natuurlijk op de pagina Facebook Waterconnecting en op waterconnecting.frl. Waterconnecting.frl of op Facebook. Dames en heren, Mattie Boekema. En hartelijk dank en we komen alle bij hem. Marianne, hoi. Hallo. Ja, ik wil graag aan je voorstellen de schroeiende dierenarts, de schrijvende dierenarts uit de Bijlmer, Chris Polanen. Welkom. Kom erbij, je mag die microfoon pakken. Welkom. Dankjewel. Ja, je hebt een boek geschreven. Het thema is water. Het boek heet Waterjager. En het gaat over Paramaribo dat onder water staat. Dat klopt. Paramaribo dat onder water staat, dat klinkt heel surrealistisch. Maar dat is het niet eigenlijk, want Paramaribo staat elk jaar een paar keer onder water. Precies. Maar Paramaribo, want daar wil ik eigenlijk even naartoe. Jij bent gaan schrijven, want je bent eigenlijk dierenarts. Ja. Maar jij bent gaan schrijven. Waarom ben je gaan schrijven? Ik ben naar Nederland gekomen om te studeren en ik wilde eigenlijk daarna weer teruggaan. Maar ik trouwde toen met een vrouw die daar niet kon aarden. Ik zag mezelf gedwongen om in Nederland te blijven. En ik kreeg een vreselijke vorm van heimwee. Niet zomaar een beetje heimwee, maar echt heimwee die normaal leven eigenlijk onmogelijk maakte. Ja, je noemde het ook een chronische ziekte bijna, Een chronische hè? ziekte, ja. En toen ben ik gaan schrijven en ik ben ook gaan zwemmen. Ik ben elke dag gaan zwemmen en elke dag gaan schrijven. Dus ik heb wel meer met water eigenlijk. Oké, en daar kwam dus dit boek uit voort. Ja. Het heimwee en het verlangen naar Suriname spreekt daar dus heel erg uit, denk ik. Ja. En je bent dat van je af gaan schrijven. Is dat in het boek ook, hoe kunnen we dat in het boek terugvinden? De hoofdpersoon die is gebaseerd op mijzelf. En die heeft dus, is in Nederland gekomen toen hij 13 was. Heeft gestudeerd, is huisarts geworden. Maar voelde zich daarna altijd ongemakkelijk en verlangde terug naar Suriname. Dus het is een beetje mijn eigen verhaal. Nou, we zijn heel benieuwd. Dames en heren, Chris Polanen. Dank je. Ik ga een paar stukjes voorlezen. Die allemaal over water gaan. Dat is niet zo moeilijk, want het hele boek gaat over water eigenlijk. Dit is een stukje waarin de opa van de hoofdpersoon tegen hem praat. In mijn jeugd was het jaar verdeeld in de kleine regentijd, de kleine droge tijd, de grote regentijd en de grote droge tijd. Maar de regentijden worden steeds langer en de Suriname-rivier treedt steeds verder buiten haar oevers. En niemand die er iets aan doet. Die fucking waardeloze regering van ons heeft de stad allang opgegeven. Hij zag het elke dag voor zijn ogen gebeuren. Het brakke water overstroomde de steigers aan de waterkant, kroop onder de kramen van de centrale markt door, spoelde vissenkoppen, kippendarmen, groenteresten en rot fruit de stad in. Het vrat aan de fundamenten van de koloniale panden in het centrum, stroomde onder de krotten van de arme wijken door, vormde bruine meren op de landgoederen van de rijken, dode planten en bomen. Dit is een stukje
waar men 's nachts over het water vaart. Ik weet niet of het licht daarom uitging. Dames en heren, technici mogen weer licht. Als er geesten bestaan, kunnen ze zich ongestoord door de kamers bewegen om op de balkons vergankelijkheid en oneindigheid te overdenken. Zijn moeder vertelde hem vroeger hoe ze haar opa nog weken na zijn dood 's nachts op het erf zag zitten. Hij rookte sheg en dronk rum zoals hij altijd gedaan had. Zijn vrouw voelde hem nog elke nacht bij haar in bed stappen en dingen doen waar hij al lang niet meer toe in staat was geweest. Er was een Nederlandse priester bijgeroepen. Een breekbare oude man die dagenlang wijwater sprenkelde, wierook brandde en de geest probeerde te verdrijven. Deze had echter geantwoord dat hij het recht had om te blijven in het huis dat hij gebouwd had, bij de vrouw waar hij zijn leven mee had gedeeld. Hij had de priester de slaapkamer uitgesmeten. Die had de pijn in zijn gekneusde botten verbeten en tegen het gezin gezegd dat ze samen met hem moesten bidden. Op een avond dat de regen het dak gezelde en bliksemschichten door de hemel sneden, had de geest uiteindelijk het huis verlaten. De priester was een week later in zijn slaap gestorven en de bomen op het erf hadden nooit meer vruchten gedragen. Er komt nog één stukje. Dit is een droom op het water. Ambrose trekt JC in 1 beweging uit zijn lichaam. Ambrose is de geest van een overleden jongen. Elke keer dat Ambrose hem meeneemt naar het verleden is een kans om Aparecida weer te zien. Dat is zijn ex-vriendin. Ze zweven boven de rivier in de richting van de monding. Hij is hier nog nooit geweest. Dan arriveren ze hoog boven een huis op een zandbank vlakbij de oever van de rivier. Op het zinken dak zitten witte reigers op hun nesten. Er staat een vrouw op het balkon. Ze dalen tot vlak boven haar. De haarband in de kleuren van de Braziliaanse vlag houdt de haren uit haar gezicht. De wind trekt de blonde en de donkere krullen bijna recht omhoog. Ze kijkt omhoog, maar ziet hem niet. Haar blik volgt een groep reigers boven hem. Hij smeekt Ambrose om hem dichterbij te brengen. Ambrose knikt. Vlak voor haar komen ze tot stilstand. Ze is zo dichtbij dat hij haar aan zou kunnen raken. Het uiteinde van een haarlok strijkt langs hem heen en hij ruikt haar geur. Ambrose zal hem niet veel tijd gunnen. Hij moet tegen haar zeggen dat hij spijt heeft. Haar smeken terug te komen. Maar er komt slechts gekreun uit zijn mond. Met een enorme inspanning lukt het hem haar naam te zeggen, maar hij vreest dat zijn stem verloren gaat in de wind. Ze kijkt zoekend om zich heen. Ik hoor je, zegt ze. Dankjewel, dankjewel. Inmiddels is naast mij aangeschoven Jetse de Vries. Welkom, dichter uit Haas. Ja. Nou ja, dan kent het ons dan dat je wat maar wetter hebt. Dat is weer. Ik zal even wat dichter bij de microfoon. Ben ik zo goed te Ik verstaan? denk dat het zo wel, ja. En ik net de hut, want dat heb ik wel eens hoor. Ik heb eerst in een rockband zitten en dan moest niet altijd zo. En als je dicht zit, dan moet je ergens... Ben je een beetje verder eraf? Dus als ik straks net goed sting, dan corrigeren we die, mijn liefde. Dan doen we het maar even mooi. Helemaal goed. Mooi. Maar daar is dus iets met wetter. Ja. En daar heeft altijd goed als ik de dicht ik hoor. Ja. En heeft nou ik voor u een gedicht met wetter voorbereid. Wat kan we verwachten? Nou, ik zit kwad horen. Het is apart. Ik zie al die dingen, dat doe ik normaal uit de hollen. Maar last minute kreeg ik van Tine door idee. Ik zie Rick een hele mooie gitaar. Ik denk, dat is die blauwe wettergitaar. Dus ik dacht, ik zal Rick Whitlocks even in het Fries. Maak jou wat vrije. Dat wie altijd de slogan. Maak jou wat vrije. Mooi ik die mooie blauwe gitaar op spelen. Want dat doet mij denken aan de blues sounds van Happiness. Is daar wel van jet? Nee, daar heb ik nee. Nou, dat ben meestal zoener. En daar ben 4 plakken op een vrouw tot ontnota. Bij meestal gemiddeld 15 jaar langer leven. Oké. En dat vind ik heel interessant. En dat zou wel wat voor Friesland wezen. Want dat blauw dat zit in die vlaggen van Friesland. Ja, En dat reert van die pompenbladen, dat binnen hetten en die matten boems u meesten. Dus we matten weer om. Krijgt dus die mensen van Vrijland. En ik zie ook wat bekende gezichten. Binnen nog meer van Vrijland. Oh, nou, wat mooi dat je er bent. Maar die mensen,
die contact met de Ieren en dat schijnt goed te wezen. Ja, dan moest aarde, dat kind zei heel goed te Zeker, wezen. ik voor mij. Ja, Dus als een BM, want ik hoor van BM. En ik ben een wetterman, dus dat ik... werk vaker bij dichters, dat ze ik van BM houden, maar Ja. ik van dichter dus, en van wetter. Ja. Dient vaker dichten. Ja. Ik zou zeggen, take it away. Ja, Maak dank je u er wel. wat moois van. Succes Nou weet ik dat ik 2 gedichten dwam had, maar ik wil nog wel eens een keer weer omkomen. op het aantal gedichten, of op waar was het op waarom komen? Nee, ik weet net hoeveel tijd ik heb, dus, maar ik zal quality time. Pieter, ik weet net, waar is best. Pieter is een geweldig man. Ik dacht, de jongen wie al let, wij waren maar een dreamcollectief, want zo viel ik dat wel. Het is ik een beetje mijn stam, waar ik opeens inwijden ben. Dank bijvoorbeeld schiets, daar heeft de Karel Loek, dat is geweldig, vind ik hier in Friesland. Dat waren prachtige dingen, jou. Ik ben er heel grutsk op. En mijn vrouw zei wel eens, best ik nog wel eens een jong thuis. Dus er is theater, er wordt keus maken, schilderd, we maar bijna leuke dingen dienen. Maar Pieter, wie eigenlijk een rolmodel voor mij. Want ik dacht, die man, die zei, gist ik mooi naar fire. En nou ja, ik denk, shall I compare thee to a summer day? Thou art more lovely. Of, er is trouwens nog wel een Pieter, die stiert daar. Pieter, mag je even opletten nou? Want ik wil even wat vragen, Hyundai. Is wie Pieter meer een summer day of een summer storm? Storm, oké. Wie is, nou ja, hij kan het beter weten. Maar dat is uw nieuwe, vrolijke, gepassioneerde, oudere Fries. En dan moest ik wel even in... want morgen kan hij de deel vallen. Dat is realiteit, mensen. Ik ben 74 en 12 vrienden van mij die ben de laatste tijd die deel van 1 minuut op de oren. Dus ik ben blij dat ik hier nog steen. Mooi. Geweldig. Dank u wel. Jetse, Mooi. En ik zal Jetse, take it away. het is ik zei dat inderdaad. We moeten wat dwang met die mensen en Pieter wie het voorbeeld om die mensen uit het orde te huis te krijgen. Die kwetsbare mensen met psychiatrische chirurgie, verstandelijke handicapten. Ik ben in Griekenland, West. De helden zijn de mensen om toevoeren nachts op. Maar goed, ik zal... ik heb een keuzemenu, dus ik zal even heel snel zien wat ik doe. Maar, oh ja, eerst maar even wat literatuur. Dus ik maak jou wat vreegje. De weekend drummer ik toch misschien kan je een beat van. Ik doe het nou zelf even, dan helemaal vast die beat in de holle. En er meesten die muzikaal binnen die dat kunnen horen. Nou. Maak jou wat vreegje, maak jou wat vreegje, mama, mama, maak jou wat vreegje. Had. Ja, geweldig. Hey, dan wist hij die drummer. Nou. Ja, dat komt hij. Nog een keer. Oh, wacht even. Hey, hij maakt even oors. Hier komt hij. Geweldig. Maak jou wat vreegje. Had het nog zin om Chimburg absurdistisch theaterdrama te maken? Want, meisje, als een derde ai, en dat zie je in de kranten, meer aandacht krijgt dan libbende, versoepjende bern, hast het al lijkt, de hoenmeel blaft, wetterwudden. Witte wudden. Chin, hast het al lijkt. Past het ik in het thema? Ik zie je een symbool. Had Facebook ik een piemelfontein? U zwetter hinder wel geen biet in een moele? Pom, gebladen. Mooi meisje. Mooi. Dank u wel. Nou, ze hebben er wel zin in. Ik vind het mooi. Ja, dank u wel. Ik zal nog even, want ik kom in Haas. En in Haas kun je ik verhelen worden, verliefd zijn. En dan kind herdik boentje. En dat maakt boentje, dus we beginnen even. Kim ik het wordt ze boentje. Nou zo. Oké.
Maar vol in het goede ritme. Ik pak die microfoon, dat is beter. Zo. Oké. Oh, ik mag in klappen, want ze weten we het ritme net. Ja? Alweer? Ja, let even op, meneer. Meneer met de drummer. En de gitarist, die blauwe gitaar vind ik geweldig. Maar, Blue Sounds of Happiness. Onthoud het, mensen. Ik ga even googlen. Oh ja. Ja. Mooi. Daar ligt de vis, klimt de stap tussen de ijzing. Streams als muziek, zoekt hij op als een spoes. Die nek ook keer, maar het loert komt waarom. Daar doen ze boezes in het van mijn haderster. Blauw lijkt bij de vuur toe verankeren. Heerde die namen, skalpen toen het kersten. Rinkeltoon in het lief, de stut in de tiers. Wild kriet de kopen voorbij, het is nog net oorroem. Hoi, hey, get terug. Van nou lijkt de moon op het dik te dampen. Draaf ik bij ons mesten, hoe klinken stakai. Trossen los, de skitteringen onder het zeelok. Die nek ook keer, maar het loert komt weer om. Doe doen ze boezes in het van mijn havenster. Boezje, boezje, boezje. Imiteert hem? Boezje, boezje. Wauw. Nou, Jetse, dankjewel. Jetse was nog even op dat blokje houttest in, zodat we nog één keer van die klappen kunnen west op die best. Jetse, applaus. Dank je. Ik wil nog één ding sissen. Natuurlijk. Het laatste wat hier komt nooit af. Pieter, als het nou daar bent en ik weet niet wat er is. Misschien is er wel een fire. Maar ik hoop het een mooie hemel is. Maar misschien is het een hemellijke fire. Nou ja. Maar, Pieter. Waar is zo eerst heen? Nou, je tafel zien maar die vrouwen. Of naast Shakespeare. Weet je hoe er zitten? Ziets? Bij de vrouw. Oh, ja, dat zoek ik wel. Je bent een vrouw die kinderen weten. Ja, dankjewel Jetse. Applaus. Ja, all the world he says, and each man must play his part. Dank u. Ik ben gek op Frieske dichters. En een oor die het ek is, dames en heren, is Terke Opperwal. Terke doe haast gedurende in werk bij Tresor en op alle oren gelegenheden altijd Frieske literatuur volgen. Dus daarom dat we heel blij binnen. Dat we even heel kwart, maar die praten kunnen oer Pieter Ierdema. Ja. Zijn foto hing het er. Ja, eerste vraag is eigenlijk, hier hij dit mooi vond? Ja, dit heb ik geweldig vond. Zeker. En hij is zo krek als Jetse... als het hem 3 minuten jong is, dan hij er 8 minuten om. Juist, ja, dus u Jets is eigenlijk uit de bek stapt. Ja. Pieter Ierdema, wat is eigenlijk zijn betjutting west in de Frieske letteren? Pieter Ierdema die had in de jaren 70 een belangrijke rol spelen in het literair tijdschrift Jer. Je weet misschien, literatuur het een aantal plakken werd het broeit en werd het gebeurd, onder andere de roemten van literaire tijdschriften. En toen we er in 72 een belangrijk literair tijdschrift oprichten, Jer. Dat verenigt een heel soort mensen, een roemte, daar we stimuleert, er komt van alles uit. Maar het is ook belangrijk dat er kritische mensen binnen. En Pieter Ierdema wie echt een analytische geest, hij hier een exacte achtergrond. Die heel scherpe literatuur kritiseren. En hij wie dus in die roem van Jer, wie hij het belangrijkste criticus. Als dichter had er net zo'n groot oeuvre, eigenlijk maar een heel iets. Maar het wie wel een man van speciaal soorten gedichten, hij wie echt een man van de verste vorm. Ik geloof net dat experimentele poëzie wat voor hem wie. Hij kon wel wat jerrien, maar hij wie dezelfde man van de verste vormen. En ik de uitwendige
ondruw. Ik bedoel, je dicht je dan omdat er van boeten nou wat op je ouw komt, wat je op reageren willen. Een fysiek, bij gelijk zoals Vlienwieke Wazi, dat er een gedicht in opdracht maken. Of dat er bij gelijk een riegel van een bekende dichter, een Frieske of Boetlands of weet ik wat, broekte als startpunt om dan zelf weer gedichten op te maken. Ja, en als je hem als persoon omschreven was, want ik heb in de laatste tijd in hem verdiepen, dan kan een paar dingen weer waarom. Hij wie voel, hij spuitte er net in om, hij het mij gevaarlijke mensen ruzie zocht in zijn leven, en hij wie gek op vrooien. Ja, nou ja, dat is alweer een heel mooi sign. Ik denk dat het gewoon, ik een man wie mij een heftig karakter. En aan de andere kant dacht ik wel heel gevoelig. En hij kon wel heel leuk worden, dat is bekend. Ik bedoel, ik heb op de zoor werken en ik weet dat mensen van de balie, die winnen soms wel benauwd dat Pieter delkwam, want als Pieter leuk was, dan wie het net zo best. En, maar daar heb ik wel met mij moet praten en uiteindelijk is het zelf een kwestie van, je moet medicine nemen als je een bepaald soort gedrag tonen, dat wie bij hem in het geval. Ja. En altijd dat net ding, dan rond het was het klauw. Ja. Wat denk je dat zien plakwoord straks in de kanon van de Friese literatuur? Ja, ik denk gewoon als een dichter van een liedsoeuvre die vooral de verste vorm beoefenen. Ik als oerzetter, dat mensen die van boet nou reageren willen, die heb ik een oerzettingen vaak hard vast, want dan leidt de tekst er al. Het is een oren vorm van creativiteit. En ik de man die gewoon heel graag optreden mocht. Had je wat zien willen van zien optredens. 2 jaar bij Nationale Gedichtendag, 1 januari. Wie er in Snits, hele grote dichtersjong. En er treedt dan een hele parade van dichters op. Pieter heeft er ook een optreden in. Dat is al je opnomen. Pieter, Iedema, Vellinga, zei je het café, Vellinga, Snits. Als je dat ziet op YouTube, dan kan je het filmpje zien. Het wordt 8 minuten voor 2 gedichten. Maar hij doet er ook van alles omheen. En het maakt hem verder niet uit. Hij stiet op een gegeven moment gewoon met de regen naar de microfoon, praat er wat in hemzelf. Maar het is echt een hele leuke tekeningsstukje document van hoe Pieter Wier. Prachtig. Mooi. Ter Koppenwal, dankjewel voor deze duiding in dit memoriam. Ja. Lietse monumentje van Pieter. Dankjewel door mijn stoeder oor. En dan Christel Handelskotje bij André Looyenga. André, goeie. Hoi. Hoi. André, go zitten. André, nou dat is best, joh. Maar dan zit u best al wat grutter. Dus dan doen we deze even omheen. Ja. Zal ik eerst goed bijkomen. André, ja, door dorst saffolle, mijn Friesk en de letteren. Kun je dat onder deze mensen in één zin uitlezen? Nee. Oh. Nou, ja. Ik zet oer. Ik scroll verhalen, woorders. Minder vaak als dat ik wil. Ik scroll wel eens gedichten, maar ik net zo vaak. Ik krijg wel eens brieven van Pieter Ierdema. En dan wacht ik veel te lang maar waarom schreeuwen. Dus ik ga nog een brief hier bij me die ik 3 weken kregen hier. Oké, maar dan heeft u altijd heel wat inzet van de Friese literatuur en de letteren. Wist er ik een soort van. Wist heel wat met de taal dwaande. En we gaan die vregen om nog 2 gedichten van Pieter voor te dragen. Welke hast u daarop uitzocht? Ik heb uitzocht Fiskje Lieds. Dat is een villanel. Een gedicht van Paul van Ostaaien. Het is eigenlijk heel herkenbaar als dat het daarna verwiest. Ja. En hij had het opdroegen aan zijn dochter Anna. Juist. Dus het is al een wat ouder gedicht. Pieter krijgt Peermannelien Pakenwurm. Had Anna een dochter gekregen. Ja. Dus dit is echt een heel... zit er eens heel dicht bij een soort van bennetaal. Dus het is een heel mooi boodschap bij de taal. Ja. En een oorgedicht dat gaat door de warke met trekveert. Okay. En dat had er skreun, Santini in opdracht, doet er gedichten skreun waren over de Alverstede-route. Juist. En Pieter Kaam van Bolsert. En het gaat eigenlijk over de stad Bolsert. Harry, zoek ze. Take it away. Fiskje Lieds. Dag Famke met die fiets. Dag Vaas met plommen. Dag leef mi Fiskje Lieds. Do wiest wel eert net iets. Do jæst net bij de dommen. Dag Famke met die fiets. Ja is net neert net niets.
hoesten wier net aan te komen. Dag leef, mi viskje lieds. Het wennet mooi in Driels. Een leeflijk hinnekommen. Dag famke mooi in fiets. Op marren dreeuwt wat wiets. Dat binnen zwanneblommen. Dag leef, mi viskje lieds. De wolken ekwel wiest. De zee zien golvers kommen. Dag famke mooi in fiets. Dag leef, mijn viskje lieds. En dan het gedicht door de Warkme Trekveert. Het gaat over wetter en benammen over beversen wetter. Rijden zocht de rieder net steen, lang en volle is zijn blik vaardel. Ies zocht redens van zijn maten, vier het Siberisch meerke de stad. Roeiers binnen onderwijs, zielers, zwimmers, baan op planken, impact van de volle rijdbosken, moudewolkens hing je oer de merkenstad. Rietboskjent steen meesken in een waal, hiel het ein troch parregeeën. Top een rijd waar je prikjes uit, boordjes sliepen mank de skossen. Tiert rond de autodiek op stad aan, winteling van toren zocht ik weer, dinkend om bolset onder stoom, skrast een peloton op een bolwerken ouw. Bij de herberg dat ik doensjen leerde, get het lofsoerside stap en sluit, zinnen belikker het op een zwudden, jeen als eerste bij de blauwpatten, rinkel het maar de ploeg voorbij de stien verharren die er voelen. André, dankjewel. Voor deze ontinken on Pieter Idema. En dames en heren, u mag allemaal even gaan staan. Want het is tijd dat we even gaan bewegen. En wat beter dan met de doopsgesneden gaat u allemaal even staan bij de tafels. Want u kan wel wat beweging gebruiken. Dus we zeggen, hef het glas, ga even staan. Wij gaan weer luisteren naar de doopsgezinde gemeente. En dan kunt u even lekker meebewegen. En daarna hebben we nog Nina Polak, Age Veldboom en Ismaël die een heel bijzonder verhaal komt vertellen. Maar eerst even de voetjes van de vloer met z'n allen. En even zwingen. U mag ook op de tafels gaan staan. Dat is geen enkel probleem. En zeggen de handjes even de lucht in en het glas geheven. Jetse, leiden stoten doors bij iedereen. Bist ook de dansinstructeur voor iedereen. Helemaal goed. Ga maar staan. Heren, take it away. Dames en heren, de doopgezinde gemeente. Jawel, oké. Hoagie Carmichael. Dit lied is in de ruimste zin van het woord heeft met water te maken. Hij leeft ongeveer in een B. Now here's the story of a very unfortunate colored man who got arrested down in old Hong Kong. He got 20-year privilege taken away from him when he kicked old Buddha's gong. And now he's bombing the piano just to raise the price for a ticket to the land of the free. Well, they say his home's in Frisco where they ship their rice, but it's really in Tennessee. That's why he said, I need someone to love me. I need somebody to carry me home to San Francisco. Bury my body there. Oh, I need someone to lend me a $50 bill, and then I leave Hong Kong far behind me for happiness once again. Won't someone believe I'll be in to see that big end? If you
Nou, fantastisch. Nou, u heeft nu... Jim, ben er nou onwend dat je in de vork een keer naar mijn muziek komt weer zitten. Want ze komen aas nog een keer weer om. En dan bouwen we feest, want we kunnen lang net naar hoes, want het is hartstikke mooi. Heren, bedankt. Tot zometeen. Te gek. Dank u. En... Nina Polak, dames en heren, ga ik nu vragen om hier te komen. Zo, dankjewel. Nina, wil je staan of zitten? Wil je staan of zitten, Nina? Ik sta wel, hè? Je Dat is staat. handig. Oké, goed. Dames en heren, waar ik nu wel benieuwd naar ben, Nina, is... we hadden al gezegd, er is een ontmoeting tussen Friese en Nederlandse literatuur. Je hebt aardig wat Fries nu gehoord. Wat krijg ik daarvan mee? Hoe is dat voor jou? Nou, ik zei net al tegen Maartje, ik heb het idee dat ik naarmate de avond vordert beter versta. Ja. Dus ik dacht, dat leer je snel, dat Fries. Maar dat zal wel niet zo zijn. Hè? Nou, wellicht heb jij een talenknobbel. Haha. Wat heel goed zou kunnen als schrijver. Dat zou kunnen. We zijn heel blij dat jij hier bent. Water als thema, speelt dat een rol in jouw werk? Mijn laatste roman zou je wel een zeeboek kunnen noemen. En waarom? Ja, dat gaat over Skip. Die is een zeilster. En die is 7 jaar op zee geweest, als het boek begint. En ben je zelf een zeilster of een watersporter? Nou, ik zou me geen zeilster durven te noemen. Maar ik ben wel een hele jeugd naar zee gesleept door een vader die een zeiler is. Juist. En is dat ook, heb je die dingen ook meegenomen in dit boek? Die ervaringen? Of? Ja, zeker. Ja. Ja, ik heb dat beter uit mijn duim kunnen zuigen daardoor. Ja. Inderdaad. Ja, want het is wel, ik bedoel, ik zou niet in mijn eentje een schip kunnen zeilen, zoals deze vrouw dat wel kan. Juist. Nou, we gaan naar je luisteren, dames en heren. Ja. Geef haar applaus. Nina. Ik ga het einde van mijn boek voorlezen. Het scheelt jullie een hoop gedoe. Nee hoor, er zitten geen spoilers in. En daar hoef je eigenlijk alleen maar over te weten dat de hoofdpersoon Skip, de verteller, die zeilt weg. Een 19e-eeuwse spotprent stelt in krulletters de vraag welke 2 dieren het meest op elkaar lijken. Eronder staat de grap. Een beroemd geworden tekening van een konijnenkop, waarin je, als je er net anders naar kijkt, ook de kop van een eend kunt herkennen. Konijn of eend? Dat is de vraag. Volgens Borg, mijn ex, psycholoog tegen wil en dank, viel er natuurlijk weer van alles te herleiden uit je antwoord. Hoe creatief je bent, hoe flexibel, hoe snel. Hoe geschikt, kortom, voor het grillige leven op aarde. Hij hield me de prent voor. En ik probeerde de eend en het konijn tegelijkertijd te zien, zodat ze 1 kraaloog deelden. Dat kon niet, volgens Borg. Zo werkte het brein helemaal niet. Je kon heel snel wisselen tussen eend en konijn, dat wel, maar tegelijkertijd nee. Voor me verschijnt en verdwijnt de horizon in lome, zuigende golven. De boeg van de meander steigert en duikt. Het duurt nu niet lang meer of we zien Malta liggen. Ik voel een nieuwsgierigheid aanzwellen naar dat onbekende eiland en grijp dat tere gevoel met beide handen vast. De zee heeft minstens 20 verschillende gedaantes aangenomen sinds ik hier op het voordek zit. Nu de zon bijna opkomt, kleurt de lucht lichtgroen en geel. In de uitgestrektheid zie ik afwisselend 2 decors. Een doemlandschap, een blanco bladzijde. Op een toch al slechte dag volgde mijn moeder op tv eens een documentaire over de plastic soep. Een archipel van vuilnis, midden in de stille oceaan, waar de golfstromen tonnen afvalplastic rondpompen. Het felle scherm bracht een albatroskuiken onze donkere flat in, bezweken aan een maaltijd van colaflessen en boterhamzakken, en een zeeschildpad die vastzat in een taai stuk plastic. Het plastic was deel van zijn lijf geworden. Zijn schild was er over de jaren omheen gegroeid,
zodat hij een akelige dunne taille had. Zoals alle rampen die via de beeldbuis tot haar kwamen, zag mijn moeder het als een bevestiging van wat ze toch al vermoedde. Het loopt heel slecht met ons af. Zonder de zee zijn we verloren, Nienke. Ik kon niet anders dan het met haar eens zijn. Maar wat had ik er graag toe bewogen om dat verhaal ook in een andere toonaard te horen. We hebben de zee nog. Met al haar beloften. Mijn moeder zag alleen het konijn. De eend kon tot haar brein niet doordringen. Ze was ongeschikt. Doem, hoop. Het is net als die leegte om me heen. Die nu weer eens eenzaam heet en dan weer vrij. En op de mooiste, de beste. De heelste momenten. Eenzaam en vrij. Allebei. Dank u wel. Ja, dankjewel Nina. We gaan even naar heel iets anders. Water, ja, nou ja, goed, we hebben net scootjes gehad, we hebben verhalen gehad. We gaan nu naar een heel persoonlijk verhaal. Ismaël Ricci staat hier naast me van het project Bekend Maakt Bemind. Vluchtelingen die iets komen vertellen over hun vlucht. En Ismaël is hier om te vertellen over zijn vlucht. Ismaël is hier sinds 2015 en hij wil graag zijn verhaal in het Engels doen, omdat hij daar zich comfortabeler bij voelt. Nou ja, Ismaël, ik zou zeggen, take it away. Dames en heren, een heel hard applaus voor Ismaël Ricci. Hello all. We want Dutch people to understand why we fled our countries. That is why me and other refugees share our story for the project Bekend Maakt Bemind. I know that every one of you love water and I love it too. But for many of us, it's not that perfect place where you can swim and have a lot of fun, because a lot of us lost dear people during the most dangerous boat trip. I was one of lucky people who completed safely the water trip between Turkey and Greece. I have said to all people I know goodbye before that cold over midnight trip. I thought maybe it's going to be the last day in my life. Some of people went in this trip one way, but their dreams never come true because they didn't arrive to other land. I prepared everything perfectly for this dangerous trip. I took with me in my backpack some clothes and a lot of dreams. I still remember all the details of the trip. Crying kids, screaming mothers, and the most faces for over 60 persons in a very small boat. I was asking sometimes myself in the middle of the sea, why I have to be here? Why I don't have normal life like others? Why I have to go to unknown direction? Why my destiny took me to a place where should I choose between dying in the middle of sea of surviving to go somewhere where I never been? I am so happy because I'm here in the part of peaceful world, and I'm happy that water saved my life, also for telling you my story today. Thank you. Dames en heren, Ismaël Ricci. Thank you. Indrukwekkend hoe voor us wetter een vreun is en voor een oor vijand of levensbedriegend wezen. Age, komst u erbij. Dames en heren, Age Veldboom. Ja, Age, eigenlijk de beste manier om die te introduceren is door best de wandelende Wikipedia van het scootjesiel, toch? Ja, doos is het, maar ja, ik weet wel wat van scootjes.
Ja, ik zal even uitleggen aan onze gasten uit Holland. Als je in het Fries zegt, ja, ach ja, jij zegt het, ik weet wel iets van scootjesielen, dat betekent, ik weet er heel veel van. Ja? Nou ja, bescheidenheid. Ik kan u één voorbeeld geven. Ooit was er een Friese kernfysicus op Harvard en ze interviewden zijn ouders, zeiden van, nou, wat fantastisch, hè? Toen zeiden ze, hij kan aardig meekomen. Ja. Dus, Age, we gaan je van alles jet, hè? We hebben ook die vluchteling jet, die wetter. Bijzonder, heel bijzonder. Ja, wat die dat mij die? Indrukwekkend, want het wetter is u's vreun, maar het wetter is ik hun vijand geweest. Meesken roenem die het verdrinken in de Middellandse Zee en oren die terug dat wetter red worden en daarom stond hij hier. Bijzonder, heel bijzonder. Ja. En nou just ik dat van Frieske dichters, van Nederlandse schreeuwers, het wetter inspiratie west. Wat is die kick van het wetter? Waarom worstel het wetter op? Ja, dat weet ik net. Ik wil altijd het wetter op. Maar ik kan heel slecht zwemmen. Misschien is dat het wel. Daarom wil ik varen. En daarom wil ik winterdags het ijs op. En ja, ik zak je er wel eens terug en dan zit ik weer in een wek en dan ontdek ik weer dat mut net, want ik ken net zwemmen. Ja. Dus nou eigenlijk zieken sto de randjes op. Ja, altijd. Daar is het spannendst. Ja. En wanneer ze zeggen van sommige Friesen, als het begint te vriezen en er komt ijs, dan wordt ze wekker. Maar als je een wetterman bent, een beetje een iersman heb ik ook al jet. Ja. Maar wat is ongeveer het moment in het seizoen dat je wekker wordt, we gaan het wetter weer op? Dat is 2 keer. Ja. In de maaitijd dat we weer het wetter op kennen te zielen. Ja. En in de winter dat we weer een vluurske leidt, dat we maar de prikstok vielen, kennen we weer op retensoer. Fantastisch. Dus we hadden 2 keer dat we het wetter op kennen. Age, best gewoon dubbel gezegend. Ja. Age, we gaan even naar een smakelijk verhaal van de jaren. Age Veldboom, dames en heren, ik moet nog even bijzezen. Het Scootjemuseum, echt de Wikipedia van het Scootjesiel, maar ook al die inzet en tiert en vrije tiert die is doorstopst in het bewaren van het mooie van de sport en het wetter. Ja, dat is fantastisch. Age Veldboom, we even naar de jaren. Dankjewel. Ja, Friesland, een wetterland. En vooral 100 jelien. Daar gaat het om. Er wie nog geen aansluiting. En als het winterduis het wetter heeg kwam, dan wie het wetter net meer die vreun. Dan wie het in vijand, schenden we de pleets droeg haren koen en al het wetter, het land stroepte eronder. En dat het een maaitijd wie en het wetter ging weer fut. Dus 100 jelien. En al het vervoer ging over het wetter. Er wien geen wegen, er wien waterwegen. Er wien geen auto's, er wien skippen. En net alleen de scootjes. Ik een tjalk of een schouw of een aak of een preem of een snikken. Alles wat varen koer moest varen. Want het vervoer ging over het water. En ja, zeg maar in de 30er jaren. Ja, toen wie het ik zat, toen kwam de concurrent. De concurrent van de scootjes, de concurrent van de skippen. De vrachtauto's. En mij dat er meer vrachtauto's kwamen en auto's in Friesland, kwamen er meer wegen. En mij dat er meer wegen kwamen er meer bregen. Zeer ten nadele van de skipper. Hij hier er net om vregen dat die bregen er komen moest. En kwam hij er aan, mooi vol tuig, zeilend naar die bregen. Zielend naar die bregen. En ja, wat kost het weer net dat die bregen iepen moet. Dus wat een gedrocht, die mast werd plat en het zeil naar beneden en eronder trog en op een boom. Wat een drokte. Hij hier er net om vregen dat die bregen komen moest. Een enkele bregen die draait, dan stiert die brugwachter maar dat klompje te hengeljen en dan moet er weer 5 cent in of 6 cent. En nou zit die aardskipper al jaren in het bejaardenhuis. En een maas betiet, dan doet er de radio aan, om 8 uur. En om 11 uur nog een keer, om 9 uur op een orenzender. En dan geniet hij intens van alle files in heel Nederland. Eindelijk gerechtigheid. U zou de Paken wie geboren in 1900. En die kon mooie verhalen vertellen. En in je verhaal dat ging nog voordat uw mem geboren is. Uw mem is geboren in 27 en hij wie op het wetter, maar ik zei wel eens een scootje. Nee, dat wie geen scootje. Ik zei een preem dan. Nee, een bok, zei er. Ik weet net wat een bok wie. Je had hier wel een voordek en achterdek. Hier een vrachtheer erop. Hij wie geen skipper, hij wie boer. Maar ja, hij moest wel varen. Nee, hij moest wel varen.
Want je laan lag achter het wetter. Dus een grote vracht vol heer. En zoveel heer erop dat hij het onderstuk van het zeil oprollen. Ja, Peter weet wel wat dat is. Reven. Had het hut waait, een mooie reven. Maar Paken die zei, nou we hier het zeil wat oprollen en bij elkaar boen. En zo zielden we de mar. Ja, het weer de laatste vracht van het land. Hinder moest ik mee. Stond Paken achterop. Het helm houdt tussen de knippels, dat grote hinder ervoor, de skoot eromheen, een grote vracht heer, het zeil erin en de wind erin. En daar gongt heen. Zo mooi als wat. Ja, voor de wind is Els een hutzieler. Maar toen, daar haast op lege wal, moesten ze bij de wien op, want ze moesten in de veert, de opveert naar de boerenpleets. Ja, dat hekken verzels. Ja, het hekken letterlijk, want op voordek stond de zwielmachine. Hoe leg je aan een Hollander uit wat een zwielmachine is? Maar goed, maakt het niks uit. Dat hekket, want die fok, dat hekket achter die prikken, en dan bloedt de wind erin hekje. En dan wist het wel, dan bedaart het er uit west. En nog meer uit west. En nog meer uit west. En dan hekket het zwart op een groen. En waar kom je dan op les te lonen? Op lege wal. Op hassers in de rijden, de kop in de shin, het zwart in de modder. En net weer los te komen. En als het mij ook komt, zit ik wel eens een beetje op lege wal in de modder. Dan zorg ik eerst om je heen, als mijn collega's het ik zoen. En dan haak ik een sleuteltje en dan kan ik omdraaien. Ik moet 10 seconden gloeien en dan zet ik hem achteruit en dan ben ik weer. Maar Paken die hier net motor, dus die moest maar die lange vaarboom sjen en rotten dat er maar dat schip van de kant uit kwam. En toen werd een beetje vrij van de kant en gauw het zeil erbij. Ja, hij zielt weer, ja. Ja, misschien 20 meter. En we op harses in de rijden. Werd het zwart in de modder. En toen had Paken zijn. Toen hielden we het hinder van boord uittakelen. En het hinder, die stond nog op dat achterdek. Die had maar een hele lange line langs de ronde van de mar, langs de veert, het schip naar de pleet staan lutsen. En zo ben ze thuis kwam. Wat een verhalen. En dat vind ik zo mooi. Zo'n oud baas, Jan Wederdeer, hij was geboren in 1900 en ik ging daar in 1998. En toen hij zo oud was, zit er in het bejaardenhuis, op lijst in een rolstoel. Die arme, grote oude Paken Agen. Ja, hij is naar mij neemt. Nee, Oosdom. En toen dacht ik kan mooie verhalen vertellen. Want ik hier om een een zielboor. Ik een scootje. En ik zei, Paken, het weer juist was zo mooi. We zijn wees te zielen. En er weer een meisje mij gasten en die zaten op het voordek en hier een kratje bier. Ja, krijg ik die man daar. En gong scheef en dat hele krat bier ket naar één kant. Maar we gingen hoe stag en is ket zo weer de andere kant op. Doe je in die oren, ik drinken. Nou Paken, en toen hebben we naar Grauw geweest en daar hebben we lekker eten tussen gemeen. Wat is een restaurant ontwetter. En die gasten die hebben voor ons betellen. We mochten mij eten als kippers en zo. En ik zei op een veromreis bij Sietenborn. Nou, en toen waaide het wel zo hut. En toen moesten we een giepje. En dat ging rakelings langs de kant. En ik denk, dat vindt Paken mooi. Dat ik nog eens wat vertel hoe die zielerij van. Maar het werd wat stiller. En het werd nog wat stiller in dat harde bejaardenkemmeke. En Paken zei, hou er roer op, jongen. Hou er roer op, die hele zielerij. Het wie net mooi, het wie armoed en ellende. Hou nou toch op. Ik hier de klauwen niet op en ik moest een keer zielen in februari. Want de lijn skieltje is en we moesten er toch. En maar die hudde oostenwind, toen was het net om. Dus ik moest die skoten shitten letten, maar er zit ijs onder de touwen. En het ijs snijde me de klauwen kapot. Ik hield bloed in de hand. En Doos zei dat het mooi is, die zielerij. Hou nou toch op. Ik schrok ervan dat die oude baas op zijn oude dag nog zo leuk werd op die domme kleinzoon van hem. Die zegt dat zeilen zo leuk is. Ja, wij zijn mooi waarzielers. Als het hut waait dan... En er is SKS of Wiefke, Klaas Jansma op de radio. Het gaat niet deur. Het gaat niet terug. Het is al last, want het waait de hut. Dure skippers. Maar prachtige zielpakken betaald door de sponsor. Wat een verschil met vroeger. Vrotte om het yield of vrotte mij yield. Daar is het verschil in. Maar zielen zullen we. Zielen zullen we. De pet geef op een kop, het keusgebied dwars in de bek. Zielenbliksem. Wauw. Aangevelden, dankjewel. Dankjewel. Nou, dames en heren, aangevelden. Ja. Nou, en als je hem leeft onsjoggen, had er nog wel een verhaaltje voor je. Dames en heren, ik zei, go even staan. Go even naar voren. Het is tijd om te doen. Eens even zien, waar is de camera? Daar is de camera, ja.
Orenwieken ben we er weer. Dan is Jan Terlouw hier. Ik net tenminste. Jan Terlouw komt hier een college aan. Maar nou zullen we nog lekker om muziek luisteren. Even de voetjes van de vlier. Mensen, gewoon even staan. Even omheen. Jimmek, alweer even staan. Dank u wel. De doopgezinde gemeente. Dank u wel. Blijf nog even, jongens, we gaan swingen. Ze kwamen overal vandaan. Over land en over zee. Op weg naar moeder. Zij is zigeunerkoningin, ze heeft de trots van een vorstin. En toch zegt iedereen, la mama. Ze is de moeder wijze, goed van kinderen met zigeunerbloed. Waar ook haar onderdanen zijn verstrooid als zand in de woestijn. Ze voelen hoe dat weet men niet. Het lijkt alsof men het voorziet. De zigeunerkaravaan vertrekt, komt overal vandaan. La mama. Over de bergen het ravijn, ze moeten bijna mama zijn. Het wordt de laatste reis naar mama. En elke voerman maakt tot spoed, men weet, men voelt in elke stoet. Een zacht weemoedig klinkt dat lied, van stil verdriet, Ave Maria. La mama wacht, dat voelt een kind. Ze gaan gedragen door de wind. Zoals het altijd is gegaan. Ze komen overal vandaan. Ze zijn op tijd, staan om haar heen. Ze lieten haar te vaak alleen. Maar nu is iedereen bij mama. Haar zwarte haar werd zilvergrijs. Haar hart was mild, haar liefde wijze. Dat scheid valt haar nu niet zwaar. Ze kwamen allemaal voor haar. Nog eenmaal gaat haar blik in het rond naar Giorgio Ace, een vagebond. Mario, de gitarist. La mama heeft zo misdaan. La mama. Zij was zigeunerkoningin. Ze had de trots van een vorstin. En toch zei iedereen, mama. Ze was de moeder wijs en goed van kinderen met zigeunerbloed. Ze staan nu allen om haar heen. Laat mama laten nu alleen. Ze slaan een kruis en bidden zacht. Haar laatste dag wordt eeuwig nacht. Hun laatste kus. Ze moeten gaan. Ze kwamen overal vandaan. Maar haar wil, haar geest zal bij hen zijn.
hetzelfde laag in de pak, zeggen ze in Rotterdam. Oké. Borino, Castino. Kedolor, jongens. Blazer is 3. Hitano.